Liesje Knecht en Mem van Shinky, hoe grutsk ben je al op dit start? Nou, hartstikke grutsk. Echt, ja, we hadden het echt net verwacht dat dit was zo. Maar hij kent het al wel. Net verwacht, hè? Nee, dan moet je toch eerlijk wezen. Je bent zelf volle goeien, dus ja, en je moet er gewoon echt geluk hebben daar. Nou, dat hield hij goed. Ja, hij had wel verrieden. Hij had super rieden. Dus, Ja, maar dat mocht ik wel eens dat het gelukkig eens een keer mij ziet, ja, toch? Maar ja, iedereen heeft wel eens geluk. En hij hield het goed. Maar hij had wel super zijn beste verdiend, vind ik. Hoe hij hem van de weekend nog een paar keer sprutsen? Hoe wie die eronder? Nee, ik heb hem juist gesprutsen, maar de training. En nou, toen was hij heel ontspannen. Want ja, dat was hij de eerste dag helaas net. Nee. Maar goed, nou ja, hij had de relay, hij is er ook goed ding. Ja. Dus nee, hij zegt het helemaal zitten. Maar dat is de druk wie greut, hè? Hij zou het iedereen houden in de gaten. Ik vanwege de middelvinger incident om het samen te nemen. Wat zou het een mem dan zijn zoon op dat stuit? Ja, dat moet hij gewoon vieren, dat is wist. En dat moet hij gewoon loslaten. Maar dat kon niet jammer genoeg, meen je nog net echt. En nou ja, goed, en nu had hij het wel ding. En dan riet hij gewoon lekker. Dat kan je dan gelijk zijn. Dus de druk is er nou helemaal al. Dus het Druk kan is er al. nog beter. Nou, maar ik wil hopen eigenlijk dat het nog een beetje beter kan, ja. Maar ja, goed, dat leidt aan de man, daar kennen wij niks aan doen. Dus Dat is wel... Hoe is het eigenlijk om hier te wezen überhaupt? hartstikke mooi. Ja, echt schitterend. Het is wel heel, ja, het is gruts allemaal, echt geweldig. Ja, ik vind echt elke dag show weer wat oors, beleven weer wat oors, dus nee, het is echt prachtig. Maar nou wel even één ding. Nou zag ik Mem Knecht, dan zag ik Tante Knecht hier, dan zag ik de vriendin van Shinky. Waar is hij nou? Ja, nou, die zit in de kroeg, hè, daar is het wijze. Ja, dat ben ik al een keer best voor jou. Rilly, maar Vancouver, dat is weer mooi. Maar Ja. die won net mooi. Nou, die vond het, maar hij zei nee. Hij zei, nou, nee, hij maakt hem net vol uit. Dus hij zei, ik ben lekker thuis, ik kan mooi op televisie zijn, in de kroeg. De kroeg ziet het vol voor mij, dus laatste. Ja, hij is kijk zo nuchter dan Shinky nevens mij. Hè? Want hij Ja, Shinky, echt Shinky's kijk zijn heid. Ja, echt, ja. Echt wel heel veel dingen, oh ja. Nou, hierachter is een Medal Plaza, dus aanstekens het scan hoe je op Ja. zo'n naast op het podium zit. Ja, zeker weten. En dan nog een naar het Holland Heinekenhuis. Neem er nog in. Ja, nemen we er nog in. Ja, dat is best wel gezellig.